Zo, goedemiddag allemaal. Welkom bij de breakout van API Security. Een aantal van jullie was volgens mij ook bij de vorige keer dat ik een presentatie gaf over API Security. Die verliep wat minder soepel als gepland. Daar vielen microfoons en camera's om en bleef het verhaal een beetje achterwege. Ik heb ook het grootste gedeelte van die presentatie hergebruikt om het verhaal misschien nu wat beter te kunnen vertellen als de vorige keer. Ik zie dat de hoeveelheid mensen dat de hoeveelheid aanwezigen niet zo heel groot is. Misschien komen ze meteen nog meer mensen binnen. Maar dat maakt het ook wat makkelijker om eventueel ervaringen over je te delen. Dus je bent van harte welkom om ook in de chat wat vragen te stellen. Mijn collega Arnoud, die zit hier ook. Die hebben jullie geloof ik in de plenaire sessie al de hele tijd voorbij zien komen met allerlei praatjes. Dus die kennen jullie ondertussen. Hij zal de chat modereren en hij zal eventuele vragen ook aan mij doorspelen. Mijn naam is Bart Geesink. Ik ben technisch product manager van ServerConnect. En een van mijn verantwoordelijkheden is de OpenID Connect infrastructuur. In het kader daarvan wil ik jullie wat gaan vertellen over een van de functionaliteiten die het biedt. En dat is namelijk API Security. Even kijken of ik mezelf hier uit het scherm kan weghalen. Want volgens mij is dat. Zorgt dat alleen maar voor wat te veel screen real estate. Zo. Ik denk dat jullie mijn presentatie nog steeds zien. Ja, dan ga ik beginnen. laten we eens eventjes bij het begin beginnen. OpenID Connect, wat is dat ook alweer? OpenID Connect is een authenticatieprotocol. En het is vergelijkbaar met het SAML protocol. Hè. Het zorgt ervoor dat er via de browser van de gebruiker ergens bij een dienst ingelogd kan worden. Dat is heel kort, hè. Dus je kunt van je hebt een bron systeem waar identiteit zich in bevinden en je hebt een ander systeem waar die identiteiten geconsumeerd moeten worden. En het authenticatieprotocol die zorgt ervoor dat het veilig gebeurt. SAML is een wat ouder protocol. Dat komt zoals jullie in het eerste verhaal al hebben gehoord van Klaas. Is dat al in de jaren 0 ontwikkeld. OpenID Connect is ontwikkeld toen er al wel mobiele apps en JavaScript applicaties bestonden. Het is officieel in 2014 namelijk als protocol vastgelegd. OpenID Connect is voor diegenen die OAuth 2 kennen waarschijnlijk heel bekend, want de onderliggende protocol is OAuth 2 en daar is een identiteitslaag bovenop gebouwd. Waar je daarvoor OAuth 2 ook al werd gebruikt om gebruiker te identificeren, was dat nooit goed gestandardiseerd en daarom is OpenID Connect ontwikkeld. Waar je bij SAML ziet dat het vooral is gebaseerd op standaards zoals XML, is dit protocol gebaseerd op JSON en REST. Verder is het ook met name ook geschikt voor authenticatieflows in mobiele apps. Je ziet het protocol waarschijnlijk dagelijks. Er zijn namelijk heel veel grote techreuzen die meegeholpen hebben aan de ontwikkeling van het protocol. Waardoor je bijvoorbeeld als je ergens een knopje ziet login met Google, dan gebruik je stiekem onder water OpenID Connect. Of login met dat hele lijstje met techbedrijven waar je dan die graag met jouw identiteit aan de haal willen gaan, waar je mee kunt inloggen. Nou, dat gebruik je allemaal onder water OpenID Connect. In ServerConnect is het zo dat OpenID Connect op dit moment alleen maar voor service providers bestaat, maar nog niet voor identity providers. Het zou kunnen dat er in de toekomst nog wel eens een keer een verandering in komt. Als we het dan over OpenID Connect hebben, of als we het over OAuth 2 hebben, dan vind ik het ook altijd even belangrijk om aan te geven wat de rollen precies zijn in OpenID Connect. Zodat iedereen weet waar ik het over heb. En ik ga ook af en toe wel eens wat afkortingen gebruiken in het verhaal. Dus het is ook handig dat je weet wat die afkortingen betekenen. En verder is het natuurlijk heel fijn dat dit nieuwe protocol natuurlijk ook allemaal nieuwe afkortingen en nieuwe namen heeft voor dezelfde principes. Dus ook daarom is het handig om te begrijpen dat daar andere namen voor zijn. De
degene die in SAML de IDP heet, heet in OpenID Connect de OpenID Provider. Dus de OpenID Provider is de plek waar de identiteiten leven. En de OpenID Provider die zorgt voor het uitdelen van zogenaamde tokens. Nou, aan de andere kant, wat bij Server Connect in SAML service providers noemen, of diensten, staat de Reliant Party. Nou, voor diegenen die wel eens vaker te maken hebben gehad met Microsoft-producten, die horen hier al wat bekende termen. Veel termen zijn ook wel uit de Microsoft-wereld, ook wel doorgedrongen in OpenID Connect. Dat komt omdat een van de auteurs van het OpenID Connect protocol ook bij Microsoft werkzaam is en bij Microsoft ook stevig geïnvesteerd. Maar de Reliant Party is dus de applicatie waar je kunt authenticeren. En dat kan een mobiele applicatie zijn, dat kan een native applicatie zijn. Hè. Dus native is iets wat je nooit op je desktop draait. Dat kan een webapplicatie zijn. Nou, we hebben het hier over API security, dus we pakken het stuk OAuth er ook even bij. Want de twee volgende termen worden eigenlijk komen niet in de OpenID Connect spec voor, maar wel in de OAuth 2 spec. En dat is de resource server. De resource server is een API. Dus de resource server is een plek op het internet waar de browser van de gebruiker normaal gesproken niet bij komt. Tenzij het een single page application is of zo. Maar je gaat er een browser eigenlijk voor naartoe. Het is een API. En de Reliant Party die bevraagt namens de gebruiker. Dat woordje namens heb ik hier schuin gedrukt. Dat is belangrijk om te weten dat een machine of een applicatie gaat namens de gebruiker de API uit. En dan hebben we ook nog een resource owner. En de resource owner is de eigenaar van de gegevens achter die resource server. Nou, als we teruggaan naar wat we met Server Connect hebben gedaan, met OpenID Connect. En wat we op dit moment hebben. Dus ik heb hier niet de hele historie opgeschreven, maar wat we op dit moment hebben. We hebben een nieuwe implementatie ontwikkeld in 2019. We waren er in 2017 al mee begonnen in productie. Maar die implementatie die we toen hadden gedaan, die voldeed op een aantal punten niet, dus we hebben dat geherimplementeerd. Dat ging vrij snel, omdat we al eigenlijk wisten wat we wilden hebben, wat het eindresultaat moest zijn. Terwijl we dat de eerste keer was het nog heel duidelijk een traject waarbij we moesten nadenken over allerlei keuzes. Maar die hadden we wel gemaakt, dus we konden het vrij snel in gebruik nemen. En daarbij was het ook gelukkig van een aantal lijnen die al op de plank lagen, omdat ze de implementatie ook vrij snel maakt. Ja, we hebben de migratie afgerond in september vorig jaar. Dus die oude implementatie staat al een tijdje uit. Nou, het is het aardige van OpenID Connect. Het heeft precies dezelfde feature set als Server Connect. Want Server Connect is een prachtige proxy. Dus, en ook OpenID Connect is weer aan zo'n proxy geïmplementeerd. Maar alle leukigheidjes van Server Connect kunnen we natuurlijk ook toepassen. Als we dat kunnen toepassen in SAML, kunnen we dat ook toepassen in OpenID Connect. Autorisatie, statistieken, attributen, aggregatie, groepen via Server Connect teams. Het feit dat je maar één keer hoeft te koppelen en dat je daarna toegang hebt tot 200 identiteit in 200 verschillende instellingen. Het enige wat je nog niet kan is educate, want educate is SAML only. Er wordt druk gewerkt aan een OpenID Connect for Federations een protocol, maar dat is nog niet af. Dus vandaar dat het ook nog niet in internationaal verband tussen federaties te gebruiken is. We proberen heel veel van de OpenID Connect features te ondersteunen die ook in de specificatie staan. En daarbij proberen we zo dicht mogelijk bij de specificaties te blijven. Een van de elementen is bijvoorbeeld Pixie. Dat is een manier om de flow in de client beter te kunnen beschermen als het een mobiele app is of een JavaScript app waar je niet goed in staat bent om muziek te bewaren. We doen de implicit argument en code flows voor diegenen die weten wat het protocol inhoudt. En wat we ook doen is claims requested, waar je bijvoorbeeld ook kunt vragen om een authentication context reference. Dat is datgene waarbij je kunt vragen om een tweede factor. Waarbij je ook kunt controleren of de tweede factor is gebruikt. Wat we ook tegenwoordig bieden is API security. Daar gaat deze hele presentatie natuurlijk over. Dus daar gaan we zo meteen verder op in. Wat we tegenwoordig ook kunnen is consent op scopes geven.
Dus het logo en de begeleidende tekst van de API kunnen worden getoond. Ik heb dat verderop in de presentatie heb ik daar een voorbeeldje van. En daar leg ik ook uit wat dat precies is. Verder kunnen reloading parties in de resource servers en natuurlijk self-service worden opgevoerd in het SP dashboard. En als laatste heb ik hier genoemd onze Playground applicatie. Die stelt je in staat om te kijken hoe de verschillende flows werken en hoe je een token opvraagt. En nou ja, hoe dat is vooral gericht op developers. Dus dat developers direct aan de slag kunnen en misschien niet eerst een hele applicatie hoeven op te tuigen om toch met hun eigen client aan de slag te kunnen. Nou, stel we ServerConnect API Security hebben, en waar hebben we het dan over? Nou, de API wordt ook wel een resource server genoemd, hè? Dus die twee worden door elkaar heen gebruikt. En het gaat dus om een plek op het internet die je kunt bevragen en waar data in zit. Hè? En wat ik altijd als voorbeeld neem is dus een API met gegevens over studenten waarin bijvoorbeeld de cijfers zitten. Hè? Dus als je get api.universiteitvanharderwijk.nl/gebruiker doet, dan, of slash cijfers doet, dan krijg je de cijfers van de student waarmee je de aanvraag doet krijgt. Nou, we kunnen OpenID Connect gebruiken, of eigenlijk kunnen we OAuth2 gebruiken om die API te beveiligen. Wat daarbij belangrijk is, is dat die API op het moment, die API die is gekoppeld aan een relying party. Die twee die behoren bij elkaar. Dus de relying party krijgt het access token. Geeft het aan die API. En die API die krijgt op dat moment dezelfde claims en dezelfde identiteit te zien als de relying party. Dus die twee die kunnen met elkaar samenwerken. Dus die twee kunnen uitgaan dat ze van de, die weten op een betrouwbare manier dat ze het over dezelfde gebruiker hebben. Dus de relying party doet een verzoek en de API die kan opzoeken wat de gebruiker is op een betrouwbare manier en kan daar de gegevens van opleveren. Wat verder bij ons van belang is om te weten, is dat die API dus ook tot dezelfde service behoort als de relying party. En ze vallen daarbij ook onder hetzelfde contract. En dat is natuurlijk van belang voor diegene die het IDP wil doen. Bij ons is het zo dat als je een service provider, aangesloten wil worden op een IDP, dan is het de beheerder van de IDP die dat toestemming opgeeft via het IDP dashboard. En waar je dan eigenlijk toestemming voor geeft natuurlijk, is het vrijgeven van attributen en identifiers richting de relying party. Nou, om ervoor te zorgen dat niet elke willekeurige API die gegevens zomaar kan ontvangen, op een onduidelijke manier hebben we besloten om die twee wel aan elkaar te knopen. Dus je voert ze ook altijd gezamenlijk op, waardoor de IDP-beheerder dus toestemming geeft om het vrijgeven van de identifiers en attributen richting zowel de relying party als de API. Nou, waarom zou je nou ServerConnect OpenID Connect voor je API gebruiken? Hè? Waarom zou je ServerConnect API Security gebruiken? Want ik kan me heel goed voorstellen dat er ook een heleboel andere likely candidates zijn. Microsoft Azure natuurlijk, met zijn API Gateway, heel veel van dit soort functionaliteiten. De AWS Cloud kan bijvoorbeeld ook allemaal van dit soort functionaliteiten bieden met zijn libraries voor mobiele applicaties, met zijn Cognito Identity Servers, met zijn eigen API gateways die allemaal naadloos met elkaar samenwerken. Dus er zijn natuurlijk een heleboel producten in de markt te krijgen die dit ook kunnen. Het is voor ieder voor zich natuurlijk om te kiezen waar die gebruik van wil maken. Het voordeel van de ServerConnect, OpenID Connect staat hier. Wat wij proberen is zo dicht mogelijk bij de standaard te blijven. Dus zoveel mogelijk sturen op interoperabiliteit. Dat eerste bullet point wat ik hier noem is ook vooral bedoeld om iedereen aan te sporen om vooral een standaard te gebruiken. Als je tussen API's en relying parties een van de authenticatie standaard gaat gebruiken. Omdat als je dat zelf gaat uitvinden, dan haal je zelf heel wat problemen op de hals. En er zijn al een heleboel standaarden die liggen al op de plank. En de de facto standaard op dit moment is OpenID Connect of OAuth2 om het af te schermen. Dus als mobiele apps en API's is eigenlijk gebruikt iedereen dit. Wat je bij ServerConnect ook krijgt is natuurlijk invloed op de ontwikkelingen. Nee, je kunt mij een e-mailtje sturen of bellen of naar whatsnext@ServerConnect komen en je mening geven. En wij kunnen dat meenemen en we kunnen ervoor zorgen dat jouw use case wordt bediend.
Alle voordelen van Circle Connect gelden natuurlijk ook bij Operating Connect en API Security. Hè. Dus we hebben één koppeling, je hebt centrale features zoals autorisatie en statistieken. Verder bieden we ook veel geavanceerde features, zoals bijvoorbeeld het eerder genoemde Pixie. Hè. Dus om een client die slecht gesecured kan bewaren, om die ook te kunnen beschermen. Verder hebben wij nog een extra stukje security toegevoegd, zodat niet iedereen zomaar met een willekeurige access token jouw API kan benaderen. Je kunt alleen maar een token gebruiken. Dus een API kan alleen maar een token gebruiken die uitgeleverd is aan een gekoppelde relying party. Dat betekent dat als een andere relying party bij Circle Connect is aangesloten, die niets met jou te maken heeft, of niets met jouw API te maken heeft, dan zal dat token voor jullie ook niet bruikbaar zijn. Hè, waarmee je een extra laag security inbouwt. Verder kun je natuurlijk sterke authenticatie doen met Service Secure ID. Dat is handig. Of in elke multifactor authenticatie optie die Circle Connect biedt, die biedt API Security ook. En verder is natuurlijk geen afhankelijkheid van de commerciële cloud provider. Dat zie ik persoonlijk als een heel groot voordeel. En lang niet iedereen zal het daar misschien mee eens zijn, maar wat we je kunnen bieden is ervoor zorgen dat je niet dat er geen vendor-lock in optreedt. En dat je niet afhankelijk bent van je commerciële cloud provider, die misschien volgend jaar wel besluit dat juist dat stukje functionaliteit wat jij nodig zou hebben in een andere prijsklasse komt te zitten, waardoor je elk jaar weer meer gaat betalen. Ik noem verder geen naam van leveranciers die dat soort dingen zouden doen. En wat natuurlijk ook aantrekkelijk is dat er veel integratie is met andere SURF-initiatieven. We werken ook intensief samen met studentmobiliteit en de Open Onderwijs API. Maar wij proberen zoveel mogelijk van de SURF Connect, Open ID Connect infrastructuur in te zetten voor dat soort projecten. Ik weet niet of er al mensen bezig zijn met de studentmobiliteitspilot, maar die pilot die draait volledig alles, alle leuke extraatjes om ervoor te zorgen dat de gebruiker in controle blijft en dat je de gastinstelling weet welke student wil inschrijven. Nou, de Circle Connect API Security die zorgt ervoor. Wat we drie kwart jaar geleden of zo zijn begonnen is API Security 2.0. Dat project loopt allemaal wat trager als ik had gehoopt. De belangrijkste beperkende factor lijkt toch wel het feit te zijn dat we door corona veel thuis zitten. En dit soort creatieve processen wat langzamer verlopen dan ik zou willen. Maar goed, daar wordt dus nog wel hard aan gewerkt. Wat we wel af hebben is dat eerste punt. Dat is die ondersteuning van scopes en consent op scopes. En daar ga ik zo meteen wat meer over uitleggen. En waar we nog mee bezig zijn, is het ontwikkelen van support voor langlevende tokens. Nou, de technische implementatie daarvan is klaar, maar we moeten nog bedenken hoe we dat organisatorisch gaan inrichten. En wat we ook willen doen, is dat er gebruikers een interface krijgen om de tokens te kunnen intrekken. Het is nog niet helemaal uitgekristalliseerd waar het in zou moeten komen. Misschien wordt dat meer naar EDMID toegetrokken, misschien komt dat in de profile, onze profielapplicatie. Daar zijn we dus nog mee bezig om dat te bedenken. De onderliggende technische dingen om dat te doen, die zijn er al. Hè. Dus we hebben al een API op onze OpenID Connect server om die tokens te kunnen intrekken. We moeten er alleen nog een interface bij hebben. Bart, ik onderbreek jou even. Nog iets minder dan 19 minuten. Dus misschien kun je even tempo. Ja. Er zijn ook nog wat interessante vragen. Ga ik zeker doen. Ik vertel je nog even wat scopes en consent op scopes. Bij een scope geef je een access token een doel. Hè? Dus je zegt bijvoorbeeld, ik wil graag cijferinformatie ophalen. Surf Connect kan een scherm laten zien waarop de gebruiker wordt geïnformeerd over die scope. En waar de gebruiker dan ook consent kan geven. Hè? Dus bijvoorbeeld staat daar de applicatie studentenapp wil graag cijferinformatie ophalen. Het is analoog aan wat Google doet. Hè? De Google zie je bijvoorbeeld, deze applicatie wil toegang tot je Surf Drive. Of tot je Google Drive. Om mij die verspreking te doen. Bij ons is het natuurlijk heel anders, want bij ons zijn het onze aangesloten services, zijn niet onze eigen services, maar het idee is hetzelfde. Inhoud van de tekst in de logos wordt door de Relying Party bepaald. Nou, hoe ziet dat er dan uit? Hè? Je ziet daar twee logootjes. Hè? En dit kan bijvoorbeeld de Universiteit van Utrecht zijn, die een studentenapp heeft aan de linkerkant.
En SurfConnect, die groepsinformatie heeft aan de rechterkant. Een verhaaltje erbij en je ziet dat er toestemming wordt gevraagd om je groepslidmaatschap op te halen. En je kunt daar toestemming voor geven. En het aardige is natuurlijk dat dit in dezelfde layout is als SurfConnect. Dus voor de gebruiker is dit bekend. Je hoeft dit niet elke keer opnieuw uit te vinden. Ik sla even één slide over om het even wat sneller te krijgen. Hoe werkt dat dan? Als je dat API Security, hoe werkt dat dan? Dus aan de linkerkant zie je de mobiele app. Dat is een studentenapp en die wil graag cijferinformatie ophalen. Die gaat inloggen bij SurfConnect en die heeft dan een access token gekregen. Van ons, van OpenID Connect. Nou, zover was het gewoon OpenID Connect. Maar wat gaat hij nu doen? Hij gaat een request doen. En die mobiele app gaat namens de gebruiker een request doen naar de API. En zegt, ik wil graag de cijfers van de student die bij dit access token hoort. Die API die overhandigt dat token aan de OpenID Connect Gateway. De OpenID Connect Gateway geeft als antwoord, en dat proces heet introspectie. OpenID Connect Gateway geeft de antwoord terug, ja, de token is geldig. En dit is de gebruiker. Dit is zijn voornaam, dit is zijn achternaam, dit is een identifier. Die API die kan vervolgens uit zijn eigen database zeggen, select ster from cijfers, weer de gebruiker is Bart. En kan alle cijfers teruggeven aan de Rewind Party, aan de studentenapp. En die studentenapp kan het vervolgens tonen. We hebben ook nog iemand van een van onze aangesloten instellingen gevonden die bereid was om toe te lichten waar zij mee bezig zijn. Want wat wij de laatste tijd heel vaak merken is dat we veel vragen krijgen van instellingen die bezig zijn met het ontwikkelen van studentenapps of met het ontwikkelen van een landschap waarin API's een steeds belangrijke rol spelen. Die willen dan aansluiten bij API Security. Een van die aangesloten instellingen die dat doet is Hogeschool Windesheim. En Gerber Meuleman is architect van het project Digitale Campus. En die heeft een korte presentatie voorbereid om te laten zien waar zij mee bezig zijn en welke vraagstukken zij hebben. Dus Gerben, we zeggen neem het woord. Prima. Ja, ik ben Gerben Meuleman. Wij zijn bezig met een programma Digitale Campus. En we hebben in het verleden ook al even gesproken met Surf over de mogelijkheden. Dus vandaar dat die verbinding is gelegd. Ik ga even een presentatie delen. Even kijken of dat goed gaat. Vast wel. Als het goed is, is er beeld? Ja, het is gelukt. Kijk, het is altijd even afwachten, want ik ken Zoom niet. Maar wij zijn als Digital Campus, of als Windesheim, hebben een strategisch koers uitgezet. En een van de belangrijkste dingen is om de studenten een eigen persoonlijke leerroute te laten samenstellen, wat persoonlijk uitdagend en flexibel is. En een van de belangrijke dingen is dat die student ook echt regie krijgt. Dat hij dus dat zelf gaat doen. Nou, we willen dat de student niet onnodig uitvalt. Nou, dat hangt eigenlijk onder. Omdat hij dan dus zelf de persoonlijke leerroute kan vormgeven. Hopen we dat krijg je dus meer maatwerk op zijn leerroute. En hopen we dat er minder uitval is. En hetzelfde geldt eigenlijk voor de doorstroom. Binnen ervoor zorgen dat de doorstroom gewoon goed gaat vanuit de vorige opleiding. Waardoor je, dat maakt uit als je maatwerk kunt gaan aanbieden. We hebben ook te maken met externe veranderingen. De wetgeving verandert, die wordt ook flexibeler aan de kant van het hoger onderwijs. Maar ook studenten zijn gewend, hè? De Facebook en de Gmail, hoe dat werkt. En dat moet je dan binnen zijn, moet je eigenlijk dezelfde ervaring kunnen gaan bieden. Wat is er eigenlijk nodig? Dat de student dus aan zijn eigen leerroute gaat samenstellen. Het is ook, daarvoor is het heel erg nodig dat de student over een hele goede informatiepositie beschikt. Want als hij zijn leerroute kan samenstellen, moet je ervoor zorgen dat hij ook precies weet wat die kan en wat de grenzen zijn, wat de mogelijkheden zijn. Die gegevens die moet je dus heel goed gaan personaliseren op die student. We personaliseren op natuurlijk de opleiding die hij heeft gekozen, maar ook een bepaald profiel. Die kaders van het onderwijs zijn natuurlijk nog steeds belangrijk dat je die weet, waardoor de student weet dat je binnen die kaders je leerroute kan
plannen. Nou, welk geval heeft dat eigenlijk voor ons landschap? Nou, we hebben ons huidige landschap vooral ingericht voor de ondersteuning. Dus heel veel expertsystemen waardoor je als ondersteuning zo goed mogelijk je werk kunt doen. Maar wat wij eigenlijk zien is dat je veel flexibeler stuk nodig bent. En die noemen we eigenlijk een system of engagement. Meer op de beleving van de student. En ook meer geïntegreerd. En waar we op gaan insteken is dat de student ook dus zelf regie kan voeren. Dus een self-service heeft. En dat hij ook goed die informatie kan inzien die nodig is om de regie te kunnen doen. Nou, daarvoor hebben we in onze landschap eigenlijk een tweedeling, zo gezegd. Dus die system of engagement die is heel erg gericht op die cyclisch waarde toevoegen. Dus dat moet ook heel snel. Dus we werken via kortcyclische slagen, dat je snel kunt ophalen wat de ervaring is geweest met een student, maar natuurlijk ook de onderwijsorganisatie. En daarnaast hebben we nog steeds die system of records die we al hadden. Die ervoor zorgen dat het netjes is, dat het goed geautoriseerd is, dat je het consistent opslaat. Als je dan kijkt hoe wij de systemen hebben neergezet, is dat we een persoonlijke omgeving aan het bouwen zijn, waar de student eigenlijk zijn informatie kan vinden, maar ook transacties kan doorvoeren. Dus hij kan ook bezig met een inleveren van werkproduct zonder dat hij naar de achterliggende applicatie gaat. Maar hij kan ook kijken van hoe zit mijn inschrijving eruit en hoe ziet mijn facturering er eigenlijk uit? Hoe zit dat eigenlijk aan de achterkant? Zijn rooster. Dus je gaat hier eigenlijk helemaal personaliseren en zaken toevoegen die systeemoverstijgend zijn. Bijvoorbeeld een enterprise search. En die personalisatiekant. Als je aan de onderkant kijkt, gaan we dus steeds meer werken met API's. Ik heb hier van die blauwe bolletjes, maar dat zijn eigenlijk allemaal API's die de system of records ontsluiten. Nou, als ik een slagje dieper ga, dan hebben we eigenlijk drie laagjes die je kunt zien. Eigenlijk de bovenste laag, de system of engagement. Die bevat dus een UI zometeen. En die UI die kan worden gerenderd door een mobile app, maar ook gewoon door een website. Dan krijg je eigenlijk API's. En die API's die zijn helemaal geoptimaliseerd eigenlijk voor die app of voor die website. Dus dat zit echt aan de system of engagement kant. Hier zitten ook business rules en procesondersteuning, en workflow bijvoorbeeld, enterprise search. En dan hebben we in het midden hebben we een integratielogica staan. Dat doen we zoveel mogelijk met de ESB. En die bevat meer de vaste API's. Dus dat zijn meer services, zoals je ze dan noemt. En hier zit ook aangekoppeld dingen naar buiten. Bijvoorbeeld de OAPI, die zijn we bezig om te ontwikkelen. Zodat je van de extern ook gemakkelijke verbinding kunt maken. Nou, en de onderste is dus de system of records. Dat zijn dus de systemen die we al hebben en waar de informatie wordt opgeslagen. Nou, als je dan kijkt naar de system of records gedeelte van de ontsluiting, dat doen we dus met BizTalk, maar we zijn nu bezig met API management eroverheen aansluiten. Want je ziet, in het verleden hadden we de system of records zoveel mogelijk on-premise staan, maar we hebben nu al strategie om cloud tenzij eigenlijk door te voeren. Dus alles verbindt nu met de cloud, waardoor je dat API management op een veel hoger plan moet gaan trekken. En hier zit eigenlijk ook die OAPI endpoint zit daaraan vast. Nou, hier zie je eigenlijk al een beetje een plaatje. Dat komt de serverkennis heel bekend voor het zicht waarschijnlijk. Op een gegeven moment wil je graag dat die onderwijscatalogus, die wij ook gaan aansluiten, die wil je wat gemakkelijker over instellingen heen. Want je ziet, bij ons willen studenten ook nog wel eens een minor of iets dergelijks bij een andere hogeschool doen. En andersom ook. Hè. Je wil ook dat studenten bij ons dus een minor gaan doen. En dan wordt die onderwijskatalogus heel belangrijk dat je overstijgend kunt gaan kijken. En dan komt die gateway eigenlijk weer tevoren. En eigenlijk is dit dat stukje wat ik net liet zien, wat dan verbinding maakt met onze gegevens. Nou, dit is eigenlijk een stukje solution architectuur aan de binnenkant. Dit zijn dus de bovenste laag, zijn eigenlijk de apps of de webbrowsers. Deze zijn eigenlijk
nauwelijks beveiligd. Want je wil zelf, we willen echt zelfs zover gaan dat je zegt van nou, als een student een mooie app maakt, een studentengroep, die zou ook best aan onze gegevens kunnen connecten. Nou, dat doen we dus door die frontend helemaal los te koppelen van de achterkant. Dus dit is voor websites wordt het ook een SPA. En natuurlijk de gewone apps. Wat we hier gaan introduceren is een GraphQL-laag. Dat is eigenlijk een API-laag. Waar je die helemaal geoptimaliseerd is voor deze frontend. En deze is ook helemaal geautoriseerd. Op dit moment gebruiken we OAuth eigenlijk om de client eigenlijk te autoriseren op de APIs. En SAML nog voor de user authenticatie. We hebben plannen om over te gaan naar OpenID daarvoor. Maar goed, we hebben nog een oudere versie van ADFS draaien die nog helemaal met SAML draait. Het idee is daarom ook, omdat iedere client zich moet aanmelden bij de GraphQL-laag middels een token, dat je ook controle hebt. Dus mocht er een app zijn die door een student is gemaakt en die was eerst valide en daarna ja, heeft die ontwikkeling toch een rare slag gemaakt dat je wil onkoppelen, dan kun je het gewoon een token intrekken. Dus je bent wat meer een controle daarover. Daaronder gaan we eigenlijk over naar microservices. We hebben nu ook grotendeels nog een grote MVC-applicatie staan. Maar omdat we dus veel cyclischer willen updaten, gaan we dus opdelen uit microservices. Soms is dat zelf gebouwd. Als er iets goeds is op de markt, dat zien we hier met third party, dan kopen we dat in. Mits die goed is ingeregeld met API's natuurlijk. Dan komt hier eigenlijk een API gateway te staan waar al die microservices onderling kunnen communiceren. Dus die gaan niet met elkaar communiceren, die gaan via een API en die worden ook weer geautoriseerd. Dus ieder microservice die wordt geautoriseerd dat die mag communiceren met de API gateway en met de andere microservice. Zo hebben we dus centraal, maar dan heb je ook centraal de monitoring van wat er precies gebeurt op de lijn. Nou, en als je nog een stukje naar beneden gaat, dan krijgen we eigenlijk de Enterprise Service Bus, waar de System of Records eigenlijk met elkaar communiceren. Daar veranderen we eigenlijk niks aan. En we gaan event streaming gebruiken, waar de microservices met elkaar kunnen gaan communiceren middels pub-sub mechanismes. Nou, dat is een onderdeel. En als de laatste slide, om dat zo goed mogelijk te doen, we de infrastructuur ook als code inrichten. Dus net als de microservices. Eigenlijk zie je een beetje dat de applicatielogica die verweeft zich steeds meer met de infrastructuur. En eigenlijk gaan we op een gegeven moment die dingen als hetzelfde component eigenlijk zien. Dus we gaan steeds meer via versiebeheer, via code eigenlijk dingen deployen. Nou, dat is eigenlijk mijn verhaal, hoe wij dit hebben ingericht. Nou, hartstikke bedankt, Gerben. Mooi verhaal, leuk om te zien dat ook voor jullie het steeds belangrijker wordt om die gebruikers centraal te zetten. Dat herkennen we natuurlijk vanuit Surf ook heel erg. We hebben nog een paar minuutjes en er zijn twee vragen binnengekomen bij mij. Die zijn wel voor Bart, dus die behandel ik chronologisch eerst even. Als je nog een vraag hebt voor Gerben, en ik zei het al in de chat, ik ben eigenlijk ook stiekem wel benieuwd of andere instellingen of aanwezigen hier het verhaal van Gerben een beetje herkennen, of dat er toch echt dingen anders zijn. Zet het even in de chat, misschien kunnen we dat zo nog even bespreken. Bart, de eerste vraag die bij mij binnenkwam voor jou, die is van een Henny Becker, geen idee wie dat is natuurlijk. Kan een resource server ook beschikbaar worden gesteld aan meerdere RS'en, resource servers? Maar ik denk dat Henny daar diensten bedoelt. Kun je daar misschien antwoord op geven? Moet je wel even op unmute drukken, want anders horen we niet. Ja. Ja, dat kan. Je kunt meerdere resource servers koppelen aan één dienst. Je kunt ook een resource server koppelen aan meerdere diensten. Dus beide is mogelijk. Oké. Okay. Hopelijk is daarmee de vraag beantwoord. Er is een tweede vraag van Hestia Monster. Kun je ook gebruik maken van de reeds geaccordeerde attributenset voor een service voor de uitwisseling in de API?
Bijvoorbeeld ten behoeve van de terugkoppeling van leerresultaten van een toetsaanbieder naar het leerlingadministratiesysteem. Dat kan inderdaad. En dat heeft ook te maken met het vraagstuk, denk ik, waar ik het net over had. Dat we langlevende access tokens willen gaan ondersteunen. Hè. Dus een dienst krijgt een access token. En in dat access token, technisch gezien, zitten alle identifiers en attributen in het access token. Dat is een voordeel en een nadeel. Het voordeel is dat op het moment dat niemand kan zien aan het access token voor wie die gebruiker is. Hè. Dus alleen wij kunnen die decrypten. Dus je overhandigt het aan de API en de API overhandigt aan ons. Wij decrypten het en je krijgt informatie terug. Het nadeel daarvan is dat als je zo'n token een half jaar zou bewaren, dat je niet zeker weet of die gebruiker nog steeds bestaat, of zijn achternaam nog hetzelfde is, of zijn identifiers niet gewijzigd zijn. Dus die informatie die kan verlopen. E-mailadressen kunnen wijzigen, dat soort dingen. Dus daar zitten we een beetje mee. Maar technisch gesproken is er niets wat er in de weg staat om dat nu al te doen. Dus onze infrastructuur die ondersteunt gewoon. Je kan gewoon het access token op 180 dagen zetten. En dan is je 180 dagen geldig en dan kun je hem zo lang gebruiken. Dus het korte antwoord is ja, dat kan. Ja. Oké, mooi, dankjewel. Dan heb ik zelf nog een laatste vraag voor Gerben. Voor die halve minuut die we nog hebben. Dus het is een hopelijk snelle vraag. We zijn natuurlijk nog in gesprek over hoe API security van Swift Connect jullie kan helpen. Heb je daar al een beetje een beeld bij? Ja, we zijn nog druk bezig aan het kijken hoor, hiernaar. Want wat ik al zei, we zijn nog op OAuth 2 en SAML. Dus we kijken naar OpenID, maar we zijn vooral bezig met Azure. Maar wat even heel interessant is, is dat stuk wat ik net liet zien. Ook, we gaan ook steeds meer deelnemen aan die studentmobiliteit. In de toekomst in ieder geval. En dan kan het interessant zijn, omdat je dan toch dezelfde protocollen hebt. Dus dan kan het interessant voor ons worden. Nou, hartstikke goed om te horen. En zoals ik ook al in de plenaire sessie zei, we blijven natuurlijk graag met jullie en met iedereen in gesprek. We horen ook graag welke use cases er bij jullie speelt, zodat we zelf ook kunnen kijken hoe onze dienstverlening verder moet ontwikkeld worden. Volgens mij zit de tijd erop. Ik heb nog even een berichtje in de chat gezet, want we moeten nu weer terug naar de plenaire WebEx. Ik heb de link even opnieuw in de chat gezet. Dat is dezelfde link als die jullie in de mail hebben ontvangen. Dan sluiten we daar nog even af met een keynote en een afsluiting. En dan zit het er weer op voor vandaag. Dank voor jullie deelname en tot in de plenaire sessie. Tot ziens. Tot ziens allemaal.